een skipsies nooit zien. Het komt elke dag 2 keer. Als je de moken de ski bij komt, dan is het ongeveer een goede 30 graden nog. Nou, die warmt bij de hek maar, no? En dan zet ik het op en dan dan heb ik eigenlijk de hele maand terug wel een beetje wat pelen. Dus 2 keer per dag is man hier aan de slag? Ja, zie je het wakker thuis. Ja. Nou, het is wel leuk werk, hè. Tenminste, als je ze dan niet goed verkeerd, dan had je er maar zitten blijven zo er neer wezen, maar we kennen ze altijd goed kwijt. Dus wat hier weer een herberg in Burgert en je ziet een terras dus voor. En dan gaan we een dorpsvisie krijgen en die mensen die zijn eigenlijk wel wat onwennig van de terras ze. En toen gingen we iets een jongen in het dorpshuis en toen zit ik naast een van de dorpsbelangen die hieken te zoren. Ik zei, ik zou het best willen, maar ik wil net de hele dag met de koffiepot klaarstaan, want daar heb ik geen tijd voor. Maar toen zijn we dit is misschien een oplossing zo. Dit is de kostwürden. Ja, ze moeten zelf rijden. En hoe gaat dat? Best. Ja, er zijn wel eens enkel mensen die weten niet hoe ze zeeuwapparaat werkt, maar verder dan lukt dat wel. En als ze het net weten, en ze kennen altijd wel even nog een belly. Ik wil een bakje koffie voor hen zetten, maar dat is de bedoeling net. Dus ik kan hier maar binnenstromen? Nou ja, dat is wel onder prijs, denk ik. Dat valt wel mooi. Het hoeft niet winstmakend te wezen, maar het moet toch kostendekkend wezen. Dus het burger toch een terras? Ja, mogelijk om aan de rotformatie niet. Ja, het komt wel goed. Nou, zit maar de boppen. Ja, wat nu? Als er de rouwsfeestje is in de kerk, dus dan komen wij dus achter in de kerk, komen wij erin. Dan gaan we bij de organist zitten op het stoeltje. En dan hebben we nog een gedeelte van de rouwdienst. En als dan het laatste psalm als gezang gespeeld wordt, dan gaan wij bij de treppen op naar boven daar, dan mogen we de kerk. En dan komen we dus bij de touwen heen, dan gaan wij daarheen. En dat is een levensgevaarlijke onderneming, als ik dat zo zie. Nou ja, maar je moet wat acrobatisch wezen en wat minder wezen nog. Ja, kom maar. Maar er moet daar gewoon wel wat voor jongen komen. Nou, ik ben 20, Jan is 24, dus wij hebben wat oudjes daar, jongen. We hebben wel een beetje minder nog, maar het moet dan een beetje jongens komen, nou, dus. En joh, hoeveelste keer zit er dadelijk zo aan de kom? 100ste keer. Dus dat is een mijlpaal, hè. En dan krijgen wij een seintje van de koster. Dan doet dat licht even uit. Als wij binnen, dan moeten het leren. Nou, weer los.
Dat is ook het ritme wat erin heeft gezeten. No? Als je die dingen erbij, nou, je meer kant die klepen nog even eerder als kopers niet kant. Ja. Maar dat is altijd zo. Ik heb wat meer gewicht, dus ik heb wat meer in de kont. Dus dan ben ik even eerder. Maar als je dan maar peer slagen, dan is het weer in het ritme. No? Dus je moet wel in het ritme. No? Nou, wat hij hem wil maken wordt in de klein slaan. En dan bedoel ik maar de klok. Dat je toch nog wat geloot en nou uit komt, dit gaat het goed. Nee. Je bent echt een professionals. Ja. Ja, zoiets, ja. Nou ja, ik doe dus 13 hier, dus deze maand. Jij doet het al zo'n hier. Ja, zo'n achter hier. Zo'n naast hier. Dus ik ben wel een kabel wat bij elkaar past. Nou, dat heb ik een keer gehad. Bij Jan de Jong, die weet, nee, Jan de Jong deed dat net, Leo Ipman. En toen zoen wij voort, en toen deed het lucht uit, dan moesten we weer strampelen. Nou, dat weer 9 nog. Op laatst hebben we de landjes met beethouden, maar dan zijn we verongelukken daar. Dat Jim zit in de boppen hier. We zitten er boven. Ja. Ja. Wij moesten nu de God bijkomen nog. Dus we staan te leren. Jij moest maar bijkomen. Ja. Dus eerst naar heen. Nou, dan moest je loeken, die loeken moesten nog dicht. Ja, dat moest weg dat doen. Nou, toen ben we ze staan, hoe de spaat van het sterke, naar de uitgang met de treppen, met de lezersbenen, de treppen binnen. Nou ja, dat kreeg een beetje lucht van de ruiten naar beneden. Nou, zo ben wij naar de hinnen strompelen. Dus dat is ook wel wat, dus dan ben je hem een keer vergeten. Ja, ben ik gewoon vergeten. Maar ja, wij hebben de man net kwalijk genomen, en dan komen we de vorige keer, is hij weg, hulpkoster. Dan ben je onderzijds, dan moet je de lucht moeten doen. Nou, stil is hij. Zo. Ideaal zo ik ken. Ja, maar wat was een beetje uit? Zo. Ja, zien we het weer te behouden.